We hebben nu een heel aantal argumenten op een rij gezet. En wat ik eerst even aan je wil vragen nog is, waarschijnlijk is het zo dat je zelf al enigszins op voorhand, of in ieder geval na het lezen van het artikel of na het horen van dit verhaal, een bepaalde voorkeur hebt. Ja, misschien ben je niet zo snel geschokt en ben je eerder geneigd om te zeggen, doe die foto nou maar wel. Of je vindt het inderdaad wel wat echt aan de bloederige kant en wel kunt zich heel erg verplaatsen in mensen die het hier moeite mee hebben. Misschien jij zelf ook. Dus nee. Ja. Wat ik even wil is dat je toch nog één poging doet om dat heel even los te laten. Die vooringenomen keuze voor wel plaatsen of niet plaatsen. We gaan even puur kijken naar welke argumenten nou nog stand houden en welke minder. Wat vaak eerst handig is om te doen, is een paar argumenten die niet helemaal steek houden of misschien een deels een drogreden zijn of om andere redenen niet waar zijn, om die weg te halen. Dan schonen we het een beetje op, de discussie. Een van de dingen die bijvoorbeeld in de filosofie vaak niet als geldig argument wordt gezien, is het vasthouden aan alleen maar economische redenen. Geld mag niet de laatste doorslaggevende rol zijn. Dus dat je mogelijk een paar abonnementen verliest of een paar mensen kwijtraakt, dus daarmee inkomsten mist. Ja, dat is heel vervelend. En het is natuurlijk ook wat anders als je meteen heel je krant zou moeten sluiten. Maar dat je een aantal mensen hiermee kwijtraakt die iets te gechoqueerd zijn, ja, dat is dan maar een prijs die je moet betalen voor de waarheid, zou je in dit geval nog kunnen stellen. Dus dat argument dat verdwijnt. Bij de voorstanders verdwijnt misschien het argument dat het geen gruwelijk beeld is, maar dat de gebeurtenis gruwelijk is. Ook al is het waar dat de gebeurtenis wel gruwelijk is, hoewel je zelfs daar niet precies weet wat er gebeurd is, kan je eigenlijk niet stellen dat het beeld niet gruwelijk is. Ja? De gruwelijkheid van iets zit niet zozeer in het beeld zelf, maar komt pas bij mensen naar boven. De een zal gruwelen en de ander niet. Dus of iets uiteindelijk gruwelijk is, dat kan je moeilijk zeggen. En in dit geval zou je zelfs eerder nog kunnen zeggen dat er in het beeld wel een mogelijkheid tot gruwelen zit. Er zit wel iets gruwelijks in. De dood is iets heftig, iets confronterends. Zeker de dood van een jong kindje is extra heftig. Dus stellen dat het beeld niet gruwelijk is gewoon onjuist. En als we dan toch meteen aan het doorpakken zijn in deze kant, er wordt gesteld dat dit nou eenmaal de realiteit is. En daar kan je natuurlijk ook wel wat vragen bij stellen. Ja? Zo'n oorlog zien we altijd al van heel indirecte afstand. We krijgen eerst een bericht wat komt via een televisie. En daar zit weer journalistiek achter. En daar weer opnames. En daar weer ergens een gebeurtenis in een ver land, in dit geval Syrië. Maar wat daar precies gebeurd is, weten we niet. Wie is dat kindje? Wie zijn al die handen? Waarom is dat kindje hier slachtoffer geworden en is het trouwens niet net dit? Weten we dat wel zeker? Oké, dat kunnen we nog onderzoeken, netnieuws eruit halen. Maar of het echt een weergave is van de realiteit, dat weten we ook niet zeker. Met dit beeld van een dood kindje haal je ook een hele hoop realiteit binnen. Oh, er zullen wel duizenden kinderen omkomen. Mogelijk is dat zo, maar dat weet je helemaal niet. Dus het geeft enerzijds wel de realiteit weer en ook wel dat symboliseren van de kinderslachtoffers. Maar doordat je één beeld gebruikt wat zich ofwel 1000 keer versterkt in iedereen's hoofd, ofwel gewoon precies weergeeft wat er op dat moment gebeurd is, dan zit je toch een beetje die realiteit naar je hand te zetten. Dus je zou ook kunnen stellen dat de realiteit juist een beetje verloren gaat. Neemt niet weg dat dit argument wel blijft bestaan, maar het wordt wat afgezwakt. Het argument dat lezers hun krant dichtklappen kan inderdaad ook waar zijn, maar waarschijnlijk gaat het wel om een specifieke doelgroep, zoals hier de lezers van de Trouw, die misschien ietsjes ouder zijn of de oorlog nog mee hebben gemaakt. Trouw is ook als verzetskant opgericht, dus misschien een extra moeilijkheid met die oorlog. Dus of dat meegenomen moet worden, of dat een geldig argument is, hangt vooral vanaf wie jouw krant leest. Wat overblijft aan argumenten draait vooral om enerzijds de vraag van, hebben we als krant nou een bepaalde plicht om mensen te activeren? En zo ja, gaat dat lukken met deze foto? We willen toch wel iets doen met zo'n oorlog. We willen realiteit daarin weergeven. En we willen laten zien dat het heel heftig is
misschien zelfs genoodzaakt om iets goeds daarvoor te doen of om hulp te sturen of om in te grijpen, mag een krant daar dan in enigszins manipuleren? Ja. Kan ook een tegenargument zijn. Mensen die zeggen, de krant neemt hier een rol in waarin die manipulerend optreedt. Hij probeert de publieke opinie te beïnvloeden. Terwijl de krant die dit plaatst misschien zal zeggen, ja maar dit is de realiteit. We moeten juist meer van dit soort doden laten zien, want één zo'n dode doet nog helemaal geen recht aan de gruwelijkheden die er daadwerkelijk plaatsvinden. Brengt dit ons dichter bij de realiteit of brengt dit ons verder van de realiteit af? En heeft een krant een plicht om zich met die realiteit te bemoeien? Nou, nu we de meeste argumenten nog even afgegaan zijn, zou je in staat moeten zijn om een bepaalde conclusie te trekken of een bepaalde uitkomst dus op de vraag, is het goed om die foto te plaatsen of niet? En wat ik je even wil aanleren nog, voor zover je dat niet al doet, is om in je conclusie je beide kanten van het verhaal mee te nemen. En dat doe je vaak handig, is mijn tip aan jullie, door te starten met het woordje hoewel. Als je namelijk begint met hoewel en dan het argument van degene met wie je het net niet eens bent, dan laat je wel zien dat je die kant goed bekeken hebt, dat je daarin verplaatst hebt, maar dat er toch redenen zijn om de andere kant op te gaan. Je haalt de waarheid uit die kant, die er ook zeker is, even naar voren en vervolgens ga je door op je eigen standpunt en je eigen ingeving, die net iets anders ligt. Hoewel het hier gaat om een relatief schone foto, waar geen zichtbare darmen te zien zijn en het ook best een mooie foto is, zo zal ik eerlijk toegeven, ben ik toch van mening dat je hem niet moet plaatsen, omdat een foto zo heftig is voor een bepaalde doelgroep dat het zijn doel voorbij schiet. En mensen eerder een afkeer krijgen van het onderwerp. Geen informatie meer willen ontvangen over die oorlog omdat het zo gruwelijk is. Het overdrijft de realiteit of het laat het te direct zien, waardoor het doel van een krant verloren kan gaan, namelijk mensen activeren en betrekken bij een oorlog. Dit is een antwoord wat je kan geven voor een tegenstander. Ja? Je kan ook als voorstander een ander argument geven. Bijvoorbeeld, kun je het zelf even bedenken een keer? Dus je ziet hier de argumenten. Als voorstander moet ik nu eerst zeggen hoewel en dan 1 of 2 van de belangrijkste argumenten van de tegenstander. Ben ik toch van mening dat en dan 1 of 2 van de belangrijkste argumenten van de voorstander, wat jij dus bent, en ook de reden waarom die tegenstander overroelt. Waarom die eigenlijk laat zien dat hij geen gelijk heeft. Denk alsjeblieft heel even na over zo'n soort uitkomst, zeker als je een voorstander bent. Hoe zou je dat dan nu gaan beargumenteren met het woordje hoewel? Een voorstander zou dus kunnen zeggen, hoewel, en 1 of 2 punten van de tegenstander, hoewel ik ook wel inzie dat de foto best wel heftig kan zijn voor sommige doelgroepen. En ik ben van mening dat het ook niet zo goed is als een krant zich te veel gaat bemoeien met wat wij van iets zouden moeten vinden. Ja, een krant moet toch objectiever wat mij betreft verslag doen van een zaak als oorlog. Maar toch ben ik van mening dat het deze keer wel noodzakelijk is, omdat dit beeld ten eerste qua gruwelijkheid, denk ik persoonlijk voor onze doelgroep nog wel meevalt. Er is geen bloed te zien, het is een vrij serene foto, het kleurgebruik is ook niet overdreven. Misschien kunnen we nog wel even afvragen of die pagina groot moet, maar het plaatsen lijkt me sowieso goed. Niet alleen omdat het wel meevalt qua gruwelijkheid, en ook niet alleen omdat het echt een heel mooie foto is, wat ook zijn waarde heeft, maar vooral omdat het, wat mij betreft, in dit geval wel de realiteit van een oorlog weergeeft. En wel eens echt hoe een oorlog binnenkomt bij de mensen daar die aan het graven zijn naar hun kind, daadwerkelijk het leed wat hoort bij oorlog. En een krant moet objectief zijn, maar een krant moet ook triggeren
om actie te nemen en triggeren om je tegen oorlog uit te spreken. En deze foto doet dat heel goed. Oorlog is verschrikkelijk en verdient eigenlijk geen plek in onze wereld. En om die verschrikkingen te laten zien, draagt bij aan het verminderen van oorlog. Nou, een heel heftige grote conclusie die ik eigenlijk even snel ter plaatse verzin. Of dat daadwerkelijk zo is dat deze foto bijdraagt aan het verminderen van oorlog, dat durf ik ook niet zo te zeggen. Maar er valt wel iets voor te zeggen dat er geprobeerd wordt mensen te activeren. Ik hoop dat je ook misschien iets korter, maar wel iets van deze structuur hebt begrepen. Hoewel tegenstander voldoende aandacht geven, voorstander er daarna pas overheen laten gaan. En vervolgens kom je dan uiteindelijk bij een net nauwe afweging om de foto wel of toch niet te plaatsen.